Hey, tot straks. Zo, succes. Jo, merci. De degradatie, daar wie net in bleef maar natuurlijk. En dan komen er naar je trainers en dan wordt er een klasse leger voortverwachten dat je wel een boven in mei doet. Maar er is een hele protte verloren. Er is bijna een compleet nieuwe selectie. Straks ga je naar je trainers, dus het moet ik al je weer gewoon aan de wennen. En we hebben gewoon even tijd nodig om de groep Safir te krijgen dat wij voetballen op het niveau wat we graag willen. Sjoerd en ik kennen hoe goed mij erop zitten. We kennen natuurlijk al jaren. De Ben heb ik nog op school zitten. Sjoerd die went vlak achter. En als je goed mij nog praten kennen over voetbal en hetzelfde goed speelt, dan kan je prima samenwerken. En dan maakt het de verhouding van waar is baas en waar is geen baas, waar is assistent, het maakt het helemaal niks uit. Het bestuur hier Willem als plan A en Willem bedacht zelf plan B. En toen kwam ik in beeld. Mooi, beetje. Ja, het is wel een beetje. Nou. En ja, we hebben ooit in het verleden alles zo gaan om dit nog eens te doen. En dat dan stap 1 gebeurt, ja, en je kan zelf stap 2 invullen. Ja, dan is het wel een moment dat je zegt, ja, dat moest waar, want het is een prachtige club, prachtig niveau om te werken. Nou, daar ben ik weer. Hoe viel je hem op dit stuit de druk? Nou, er viel totaal geen druk. De club is gelukkig niet realistisch. En die weet ik dat er een hulpprote verhoor is van Zimmer. En die jou is ook de tijd om te bouwen onder naar Harkema's boys. En misschien moet je wel heel realistisch wezen. Misschien is de hoofdklasse, ik wil het niveau waar Harkema op dit moment tussen zit. Niet alleen qua voetbal, maar ook qua andere dingen eromheen. Sparta Nijkerk vandaag. De eerste nummer 1 van de ranglijst tegen de 100ste. Klinkt raar, maar het is wel zo. Nou, een mooie kans om vandaag een mooie stap te maken en voor een stuntje te zorgen. De stand in het begin van het seizoen zegt helemaal niks. Lijkt me een mooie uitdaging in ieder geval. Natuurlijk wil ze graag winnen. Natuurlijk vernemen ze ook wel dat de meesten eromheen zeggen van nou, maar dan willen ze even niet winnen. En dat is ook logisch, daar ben je sportman voor. Maar het is net zo dat als je alle weken voortspelen worden, dan is het, dan mag je beginnen te twijfelen van doe ik iets verkeerd of weet ik het wel. Ja. Maar dat is net het geval en de jongens hebben vertrouwen in zichzelf en in de manier van voetballen van ons. Dat ze wel zoiets van het komt wel goed. En dat komt net vanzelf, dat weet ik en dat weet de jongens ook. Maar dat is, nee, ik heb net het idee dat ze mijn hulp druk voetballen. Hoe het spel, hoe de instelling waarmee de jongens in het veld zitten. Bij mij zie ik de taak niet voeren, want we jouwen één echte kangersfort. Waarbij het even net goed ziet, maar de rest vangt ze goed op naar het balverliersmoment. We creëren kansen, maar als het wat we dan om schippen helpen, ja, daar mag je nog niet blij van worden. Ik geloof dat het alleen maar slimmer wordt. En slimmer in de zin van de voetbal is steeds beter. Maar we missen steeds meer kansen. Ik denk dat we geweldig goed voetballen. De koploper gaan we echt alle hoeken van het veld zien letten. Dit is de meeste in je rol, maar een moeilijk van hoe is het mogelijk. Ze zien al met de kop te scoren. Het levert maar 9 punten op.